De bewoners van het oorbaande huis in de Begoniastraat binnen waarschijnlijk onder D ontsnapt. De 26-jarige vertochte die hier veroordeeld is de ex van de bewenster. Zij en haar nieuwe partner waren op het moment van de inbraak en brandstichting net thuis. Volgens de politie is er in ieder geval ingebroken, zeg maar. Zijn ze boven naar binnen gegaan. En toen hebben ze alle kleren hebben ze bij ons op het bed gegooid en dat in de brand gestoken. En later beneden hebben ze ook nog brandstichting gedaan. Er waren ze praten over 2 brandhaarden. En jullie hadden al dadelijk een idee wie het gedaan heeft? Ja, dat was het al vrij bekend van waar het wegkomt of iets. Want we hadden meerdere keren al dreigementen als gekregen en alles. Die dreigementen liggen ook allemaal bij de politie en alles. Want de verdachte is geen onbekende van jouw vriendin? Nee, klopt. Het is haar ex. De vriendinnen van Richard wil zelfs net voor de camera verschijnen. De heer benauwt dat haar ex op een nijactietje naar ondernemen zal. Ze wordt al jaren bedriegen. Hoe deed hij dat? Meestal via brieven. Of met het telefoonnummer probeert hij af en toe wel eens te bellen met een contact met een vreemd nummer. Zo, dan nam hij wel op. En dat waren al dreigbrieven? Ja. We hebben wel foto's gekregen en zo helemaal met bloed en alles besmeerd. Bloed? Ja, met bloed. Hij had gewoon een wond gemaakt of iets en dan maakte hij een tekening op de foto zeg maar, van mijn vriendin of iets en zo. En dat kwam ook gewoon binnen. En wat bestonden die bedreigingen dan uit? Van ik maak je kapot, ik vermink je helemaal, dat soort dingen. Of dat die er langs zo komen in de winkel om zoutzuur in hun gezicht te gooien, dat soort dingen allemaal. Je moet er niet aan denken dat jullie wel thuis waren geweest. Nee, dat zeker niet. Ik heb ook nog begrepen dat die jongen ook is opgepakt met een doorgeladen vuurwapen. Dus ik weet niet wat hij allemaal in zijn hoofd had of zo, maar ik ben blij dat ik op dat moment even in de kroeg zat. Doet de politie de man kwart naar de brandstichting oppakken koer, hier hij in die een teruggeladen pistool bij hem. De man zit op dit stuit vanwege drugshandel in de veenzenis, maar weer vanwege goed gedrag op weekendverlof. Hier wordt op dit moment jet zowel door de brandstichting als het bezit van een vuurwapen. Want ja, wij zijn natuurlijk heel benieuwd hoe het er aankomt en wat er daarmee van plan weer. Hoe kan zo'n man dan met proefverlof? Ja, dat is een hele goede vraag, maar dat zal gesteld worden met een gevangenis, want ja, die sturen hem op proefverlof.